En Sjoerd en direct onderschoof. Zijn dat druk bezig trouwens. Ja, om op alle planten op het desk te zetten. Lukt het dan een beetje Sjoerd of niet? Ja, het gaat best. Ja? Ja, we viesten volle mijn naam heen. Wie zei al die kist beter te vol als mijn naam of te min? Inderdaad, toch? klopt helemaal. Ik wat zien. Als ze willen, kist ik via de webcam zien. Was toen al je mijn naam hast. Ja. Ja, want het is echt weer de tier van tier Sjoerd. En dan, de zijn natuurlijk een beetje vaker zien. En de meesten kunnen natuurlijk al je massaal de tuin in. En zo wel alles wel een beetje mooi. Perfect. Misschien mooie kleurtjes. En ik zie wel, hoe hast heel wat mijn naam Sjoerd. Ja, van alles. Ja, het meeste is al je wat. Dit is nou een beetje de perkplanten nou. Dus ik ga verschillende dingen mijn naam. Ja, wat perkplant mijn naam niet goed op het skaat kennen. En gewoon niet, ik goed fel op een zinnen kennen. Ja. Daar is toch wat onderscheid. In net alle perkplanten toch het, goed in het skaat of goed op een zinnen. Nee, maar hoe weet je dan, kun je dat echt een bommachine toevallig? Had het een goed over de zinnen kennen of goed over het skaat of niet? Nee, dat is net per se zien. Dat was echt weten welk soort als dan hamast. Oké, dat is gewoon echt ervaring, maar dat is echt leren. En daarvoor moet ze natuurlijk echt naar Jimta. Ja, precies. Ja, maar de ervaring, als ze zeggen, we willen graag in, had je wat in het kaart zetten. Ja. Dan moet ze, want welke moet ze een haar eventueel, Sjoerd? Had ze in het kaart steken? Nou, in het kaart, ik ga hier dus een hele ouderwetse die het in het kaart kennen, de vlijtige lees. Ja, oké. Die mooie roze. Een ouderwets, een oude blom bedoeld. Ja, die is bij vroeger ook al. Zo lang is dat al op de markt. Maar zou het in de naar deze net? Nee, dat is misschien een maand of 12. Ja, nee, maar dat ben een oude blom. Ja, en dan had de functiaties zien. Die doet ook altijd goed op een skaatkant. Ja. En dat had ik in al die verschillende kleuren. Dus zelfs in de schaduw, in een donker hoekje, kun je dat nou wel fleurig krijgen. Dat is wel mooi, want had je jezelf een beetje depressieerd. En jou die blom, je ek een beetje vrolijk. Ja, een beetje kleur uit jouw leven, hè? Ja, want hier staan eigenlijk al je blomkes met verschillende kleuren. Hè? Dus zij kijkt al, er wordt eigenlijk altijd nee ontwikkelen. Ja. En dus de kleuren is eigenlijk onbeperkt. Dat is just Sint-Wurg echt de mooiste, de gekste kleuren. Hoe feller, hoe mooier. En dat ontwikkelt zich heel snel de laatste jaren. In de zei ik, die vlijdig lezen, die is bij vroeger ook al. Dat is dus een ouderwetse plant. Maar was nou bijvoorbeeld deze Tungerbras. Dat is echt iets van de laatste jaren. Dat is super mooi. Het is eigenlijk een beetje zuurstokroze in dit haast. Maar die haast is ook in het wit, in het reet, oranje, geel. Echt in al in die hele felle kleurtjes. En als die dan mooi in de blombak zet er een goed voeding bij. Dan bloeit dat echt de hele symmetro. Ja, toen had er een mooie tuin, had een mooie kleur. Maar eigenlijk is het eigenlijk wel goed van insect natuurlijk. Ja. Dat is eigenlijk een voordeel. Zeker. Al het bloeiende, dat is goed voor de insecten dan, hè? Ja, want ik zie wel natuurlijk het ene. Eerst wat een inheemse plant had, dit is natuurlijk net al je inheems. De inheemse binnen weer wat beter dan deze. Je zit dan, soms bloeien ze wel heel mooi, weer wat minder nectar in, maar het is altijd goed. Het is altijd, want de insecten gaan natuurlijk nederig deze blommen. Maar nog zeker wel, hast er een passie voor de kleur roze of hoe liep dat? Want het is hier haast al je roze. Ja, ik denk volgende week is moederdag. Dan stem ik het maar een beetje op roze. Dat vinden de meeste mensen vaak wel mooi. Ja, top. Ja, daar haast goed doen uit achterheen. Want moederdag natuurlijk, hè. Ja. Binnen dan een bepaalde plannen zei van, dat zoiets mooi was van Memmedij bijvoorbeeld. Nou, als je dit is dan een hangpad. Ik beetje in de roze tint, maar voor de mensen die het orenkleuren mooi vinden, dat hebben we natuurlijk in alle kleuren. Maar dat, mooi onder pergola of bij de Vador onder hek. En dat bloeit echt fantastisch lang de hele symmetro. En dan hier kijk nog de hangzak. De hangzak? Ja. Is dat wat nee, Sjoerd? Nee, dit is er al aan het leren. Maar dat was super mooi. Dat is eigenlijk een beetje verticaal tuinieren. Er zit een buis bovenin. De kist voljetten met water. Dus dan wordt het super mooi. Het wordt eigenlijk een schilderij onder een muur van bloemen. Zo maakt het haast zien. Dus die bloemen rijden hunzelf. Maar ze gewoon die buis vol en dan maar gewoon zwaar had water inbootsen. Zwaar wil dat ze zelf water krijgen. Ja. Dat was dus heel lastig weather, ja. Maar dan had die kwekers goed doen uitdacht. En dat is ook onderhoudsvriendelijk? Onderhoudsvriendelijk, ja. Er zijn al je soortjes die planten die skinnen zichzelf. Dus dat betekent dat net uitbloeide bloemjes eruit hoest te halen. Dat valt er vanzelf uit en dan maakt het er weer naar je knappen. En iets is bijvoorbeeld bij onze schutting. Supermooi. Ja. Kind van jou of 4 wat bericht, dan haast
heel mooi tuin. Ja, dat mooie groene schutting haast dan. Ja. Een bloeiende schutting Een eigenlijk. mooie bloeiende schutting met Ja. al die verschillende bloemjes. Want dit ben een roze met natuurlijk ook weer rozenbloemen. Ja, en als het dan een beetje op verschillende hechten zingt, is het super mooi. Ja. Nou, maar nou gaan we verder, hè? Want er zit echt een heel groot apparaat. Ja, dus Ja, ik zei apparaat, ja, want de naam zei we net volgens nee, dat is dan de Mandeville. Dit is dan een tricolor. Er zitten dan 3 verschillende kleuren in één pot. Maar die had dus ook wel gewoon in het red, roze of witte in de enkele kleuren. Dit soort, als die ook in de oerpot is, die een iets grotere pot. Dat die even verse groen en even goed voeding erbij. En we krijgen geen vorst in de jas, dan bloeit er haast om december. Oh, dus echt super mooi. Heet het dan een lang bloeier of laag bloeier? Hoe heet dat? Nee, dat is gewoon het is een soort kuiplant. Die bloeien vaak volle lange terug. Wat is nou precies dan een kuipenplant? Een kuiplant is een plant die, als die bij het winterdij vorstvrij naar binnen zet, dan kun ze oerhouden, zodat ze volgend jaar, dat ze dan weer boetensterk is, dat ze dan weer opnieuw beginnen. Dus ja, oké. Dus zou ik zeker net volstaan. Maar eigenlijk is het echt te zien als een verse plant, maar dan naar binnen te brengen. In Spanje is het een verste plant wijs. Zo mag het zien. Dat in de landen waar het mooi waar is, daar is het vast. Nou houden we het mooi waar, hè? Temperaturen. Dan komt het natuurlijk maar die hitte, al deze bloemen kunnen natuurlijk net door. In principe kan alles er wel horen, maar dan was het alleen nog, er wel in denken, het komt al uit kassenwij. En dat dan Sahit is en de zinnen dat het net juist wij uit de winkel en dan 14 dagen vol in de zinnen zetten. Maar daar is even een dag in het skaast in. Dan kan het even een beetje wennen, maar dan is het toch zien dat het blijft verbanen kan. En dan krijg je er een beetje een witte waas. En dan komen ze bij die natuurlijk en zeggen van Sjoerd, dit hebben we gekocht en dit is verkeerd. Maar eigenlijk, je moet eerst een beetje rust doen, je moet eerst acclimatiseren. Ja, een beetje acclimatiseren ontzinnen. Ja. Maar zoals nou boeten de we bewolken, je krijgt heel een paar spotjes op het raam. Dus nou kun je het gewoon boeten zetten en dan went het vanzelf wel weer dat de zinnen erbij komt. Maar als die echt die hele zinnige dagen had, met die droegende wind, dan mag je er even een beetje om denken. Yes. Nou, en nou ja, ik zie een dahlia. Ja. Dat bent daar eikplanten van vroeger of net? Ja, maar die heeft ik kies daar volle soorten in. Dus, dit is ik weet niet eens hoe ik het omschreeuw, maar roze met wit. Super mooi. Ja, want die staat mooi plaatsen. En met daar door witte, reed, oranje en roze. Dus die kerst, dat kent alle kleuren. Alle kleuren, ja. Voor elke liefhebber is er wel een kleur. Ja, dat is wel mooi, want je kan je eigen ding Precies. En had je het net weten, je kunt altijd een beetje short, of de collega's daar van tuin kun je altijd natuurlijk even vragen van past dit bij dit en past dit bij dit. Ja, klopt helemaal. En hoe zit nog maar die Spaanse margrieten? Had ik mijn naam Sjoerd? Ja, hier heb ik de Spaanse margrieten. Die peers en de gele en nog een beetje bronskleur is daar. Oh ja. Superleuk. Die moest echt vol op een zinnen zetten. Oké, dus die moet echt in de zinnen. Ja, als die op het skaat zet, dan de blom die er nog op zit, gaat eruit. En dan gaat er eigenlijk net weer bloeien van het zimmer. Dat maar die gewoon vol op een zinnen staan. Dus dan wordt het helemaal niks. Nee. En dan is het mooi, ga je dus in het tuincentrum binnen. En dan ga je, meestal vrije kinderen, die collega's of Sjoerd zelf van, ja, ze staan eigenlijk altijd in je zinnen, welke plant mag ik dan hebben? Ja. Nee, maar dat is dan de Spaanse margriet. En dan over het brugje naar de oleander uit Spanje, die we daar zelf importeren. Dit is dan een nice soort. Dit is de Oleander Evolution. Ja. Dat is een compacte soort. Dat is de gewone... Echt inkwam dat drukt als waar, zo? Ja, zo koest het worst zien. Het is een dwergsoort. Die bloeit volle rieker en die bloeit mooi groen. Dus als die gewone soorten haast die er eerst winnen, die weer 2 meter hoog. En er zitten bovenin wat blomjes en dit wordt een meter hoog. Maar dat bloeit gewoon echt de hele simmer terugbloeien. Dus dat is echt een verbeterd soort. Het is nou een hier op de markt, maar het is super. Oké, en daar hoeft ik weinig onder de wand dus. Ja, want er zijn ons meesten die willen natuurlijk een heel mooie tuin hebben. Maar ja, je wil er eigenlijk weinig onder de wand. Hè? Het maakt mooi liedje en verder net. Ja. Als je nu natuurlijk een oleander, ik weer een kuiplant. Dus die mag ik weer een beetje op een... Die is winterhut, zeg maar tot meer 4. Zo mag het een beetje zien. Dus als je een beschutte achtertuin hebt en dan zet een beetje in de zuidmuur dan leeft er hem wel. En dan kun je hem gewoon in een grote pot zetten. En dan zet je hem ook weer even binnen onder de kapping. En als het draait vriezen, je het even in de garage. En dan even naar boeten. En dan kun je er hier een plezier van hebben. Ja, dus zo'n plant was eigenlijk net, eigenlijk net in de kamer zetten. Want dan is de oergang te... Ja, dat is dan ook weer verkeerd. Dan is het weer te warm. Juist. Ja, dus de mas wel zwaar. Dus dat ze altijd een beetje gelijk op een gelijke temperatuur zitten. Ja. En licht, ze moet licht staan. Die moet in licht staan.
Ja, nee, maar in de winter, als het moe winter was, dan was ze de luchtveld zetten, net in een donker hok. En dan gaat het rek kapot. Oké. Ja, dat zijn al je weekjes natuurlijk. Hè? Ja. En ja, had je net weten, zoals ik zei, van ja, ze kennen altijd met Sjoerd natuurlijk ook. Ja, hè? ja, of even naar het programma luisteren, dan wil ik het graag vertellen. Hè? Ja, nou daarom. Ja, want ja, de meesten natuurlijk, er zijn een heel soort planten, Sjoerd, hè? Ontzettend volle, ja. Ja. En dan mag je al je maar één weten. En je weten dat. Maar ja, meesten kennen ik wel eens even op internet zien. Of zo. Ja, dat is natuurlijk wel heel makkelijk om... Het is makkelijk, maar het kan ook wel eens verkeerd erin. Hè? Want de een zei dit, de ander zei dat soms. En ja, je moet echt een man met ervaring hebben. Ja, maar dat is natuurlijk meestal, je hebt zoveel wel apps, dan kun je even de foto's scannen en dan zie je 14 dagen van nou, wat voor plant is het. En dan kun je meestal al een hele product hetzelfde van. Maar dan zijn er toch altijd dingen dat online staat, ja, dat is eigenlijk net altijd de waarheid. Nee, dus, en nou ja, kraps dan wel eens even achterleren van dingen van hoe komen ze daar nou bij of net? Ja, maar clear. Ja, maar ja, staat iedereen zijn eigen werk, zijn eigen hobby's, zijn eigen ervaring natuurlijk. Hè? Welke plant houden we net Hansjoer? Voor mij houdt alle aardig bij dingen. Ja, hè? Hier nog verbenaatjes. Een? Verbena. Rebena. Dus ik weer dit is dan een festivalkorrel. Color. Ja. Dat is 2 kleuren in één pot. Ik werd volop een zinnen. Wordt eigenlijk net heger als dat er nou is. Een centimeter zien je. Dus zo steeds nou in de volle groen zetten. Dat wordt dan echt een plakkaat van 60 bij 60 centimeter. En dat bloeit echt de hele symmetro. Volop een zinnen. Net winterhut natuurlijk, maar wordt super mooi. Maar ja, doe kist natuurlijk heel mooi omklaaien. Ja. Het enige is, maar ja, meesten komen vaak van, ja, we zie iets, dat maar vers wijzen, maar de hele simmen bloeien en nog ik nog wintergreen wijzen, maar ja, dat zijn eigenlijk dingen die bestaan er dan net. Dus Nee. dat mag een beetje de mix doen, dat is een beetje wintergroene planten. Die wel winterhut binnen en als dan nog wat perkplanten tussen trommengst, dan... Beetje tronk van hen en ja, dat ene de oren net op iets als water. Nee. Maar ja, in de tuin blijf je altijd bezig en dat is echt het mooie om tuinieren. Dat is weer en dat ontspant ook wel. Zeker. Hè? Ja, even de holle leeg bij. Even een holle leeg hè? En neem maar op en je bent er met je oording bezig en dan denk je van, hé, ja, wat vind ik hier nou weer? Ja. Neem maar op en hoe Ja. zou dit nou weer maken? Onkomst nee. Ben je dan een keer? Zeker. Want ja, moederdag is Hasselsafier. Ja. Hè, en nou ja, die hangzak. Hangzak, ja. Zou het populair worden hier in om jou ook vertinkt? Ik hoop het al. We hadden flink op inzetten, dus maar het is echt super mooi om te gaan. Ja. Als je een boeketje bloemen had, dat is vaak maar een week is het bij. En dit hing het met me aan een schutting. En daar had ze in augustus had ze er een plezier van. Nou, het is En dat is bij zijn hangpot precies hetzelfde. Ja, want ja, zo'n hangpad die mag jou wel wetter aan, hè? Ja, wel water, ja. Dan ga ik deze had een waterreservoir aan de onderkant. Dus dan hoest ik net bovenop water, Jan is gewoon hier onderin water, Jan. Dus die heeft min max. Ja? Dus dan op een gegeven moment, just waar hij zakkerd wordt, dan doet ze bij veel bij tot de max. Dan kan het net misgaan. Het wordt steeds makkelijker Maar maken, de rest Sjoerd. doet er mij tegen. Ja, nou, dan wel. Dan mag ik ook kleren komen. Hé, Sjoerd, mij die dank je dat je hier in West bent weer. En u's en de luisteraars ook weer van alle mooie tips, maar ook mooie plantenschillen haast. En ze weten in ieder geval, ik werd ze dus onkomst niet. Ik van mij, maar ik van al worden daar. Ja, ik maak ze al van de week al even verder komen natuurlijk, want sneen is het al met mij. Dus dan met sneen hem aan eigenlijk samen. Ja, Als ze dan verjeten binnen dan. Dan is het maar ja, dan has hem, dan wordt het een verletter snijden. Met mij. Nee, hartstikke bedankt, Sjoerd, dat je hier West bent. En ik wens je prettig succes. Dank mij de verkeer. En dank wel. Ja, Heiden, ik zou zeggen, gauw naar Tuin in de Westerheen voor zo'n mooie hangzak. Met hem gek op.